Peerske man die zal Kramer de marathon rennen. Haar doel is om haar persoonlijk record met 4 minuten te verbeteren. Maar zonder de rappe Keniaan wordt dat dreig. Ik moet wel eerlijk zeggen dat de drive en de motivatie daar toch, ja, dat veroordeeld wordt. Dus je instelling normaal sprutsen die je hebben om een oor achterna te zitten, dat element en die dimensie in de wedstrijd veroordeelt gewoon compleet. Omdat je het in jezelf moet rennen binnen. De Keniaan mooie van haar eigen hutteringbond net mooi van om de belening van buitenlandse en Nederlandse hutravers ongelijk is. Een Nederlander kan meer dan €10.000 winnen, een buitenlander 100. Voor vrouwen binnen de prijshielden echt nog een stikken lege. Net eerlijk al die zaken, vindt ik Mariska Kramer, van wat de ongelijke belening als koften een aggravatie is. Doch is zij het net niet eens met de actie van de Keniaanse boem. Ik vind het wel een vrij heftig machtsmiddel. Ik vind het wel een goed signaal om te zeggen van we binnen het er net met Injes. En daar kun je denk ik wel van alles nog wat mee doen. Maar om dan een heftig middel te griepen van we lezen hier mijn startverbod op, dat vind ik vrij via gaan. Jan Kooistra van SV Friesland begrijpt wel waar het verschil in belening waar komt. Maar zij willen specifiek Nederlanders er aan de start hebben. En om te ontmoedigen geven ze dan een heel laag inschrijfgeld, premie. En dan komen ze niet. Kijk, zo weer ze weer. Ze kunnen niet zeggen van we willen hem niet hebben. Maar je geeft gewoon heel laag geld en dan komen ze niet. Maar eerlijk is dat vanzelfs net. Kooistra had wel een oplossing. Dan zeg ik van, dan moet je een klassement nemen voor buitenlanders. En een klassement voor Nederlanders. En de snelste Nederlander die daar lopen heeft, daar een parcoursrecord voor. En voor de buitenlanders. Kijk, dan heeft ze allebei tevreden. En beide hetzelfde prijsgeld. Ja, hetzelfde prijzengeld. Opvallend is dat de ongelijkens tussen mannen en vrouwen en Nederlanders en buitenlanders er in Friesland eens net is. En buitenlanders rennen hier haast net omdat het prijzengeld te leeg is.